Ik heb 5 jaar geleden de diagnose ziekte van Hodgkin, dus dat is een lymfeklierkanker, gekregen. Vaak zeggen ze dan, trek je de grond onder de voeten weg. Zo heb ik hem niet ervaren. Het was heel erg een let's go. Dus ik ben gisteren gestart met 3 verschillende chemomedicijnen. En je kan niet rustig in bed gaan liggen bij het komen van een chemotherapie, want je kind rent rond en mama is er, dus je moet er dan toch wel staan. Kanker op jonge leeftijd brengt hele andere uitdagingen met zich mee. Inmiddels is Marina schoonverklaard, maar juist het traject van herstel wordt nog vaak onderschat, want mentaal en fysiek is het nog altijd erg zwaar. Als dan gezegd wordt, oké, gefeliciteerd, je bent schoonverklaard en we zien je terug voor de controle. Dat vond ik veel heftiger, want dan komt eigenlijk het besef, wat heb je meegemaakt, hoe nou verder. Ik moest echt tanden poetsen, zittend op de badrand, aankleden, weer even zitten. Iedereen ziet je haren groeien weer, je bent toch weer beter, je bent er toch weer. Maar zelf voelt dat heel anders en begin je juist dan tegen dingen aan te lopen. Om die ervaringen te delen is er een pilot vanuit het KWF gestart, om met een luisterend oor andere kankerpatiënten mentaal te helpen. Ja, lotgenoten, daar heb je aan een half woord genoeg en dan snap je wat je meemaakt. En juist op jonge leeftijd is kanker, brengt dan nog extra uitdagingen met zich mee. Want je moet terug naar het werk, je hebt wellicht een kinderwens of je hebt al een gezin, hoe ga je daarmee om? Allemaal dat soort dingen, die spelen dan een rol. En dan is het gewoon heel fijn als je erkenning en herkenning bij elkaar kunt vinden. Dus ik denk dat die psychosociale zorg en het luisterend oor en zeker ook lotgenotencontact heel erg belangrijk is.